6 dingen die je niet goed doen. 1. Je ego. Doe het weg. 2. Slechte gezelschap. Aan slechte gezelschap heb je niets. 3. Negativiteit. Dit doet je geen goed en het schrikt mensen af die goede intenties hebben met jou. 4. Altijd de mening van anderen vragen. Hoeft niet. 5. Materialistisch zijn. Begrijp het goed. Je kunt niets meenemen als je sterft. En ten 6e en als laatste, slechte verslaving. Want je kan verslaafd zijn aan goede dingen, zoals bijvoorbeeld sport. Maar slechte verslavingen, zoals bijvoorbeeld roken en alcohol, zullen je naar de kloten brengen. En onthoud dit goed. In dit leven is het net zo belangrijk om te weten wat je wilt, als wat je niet wilt. Dus blijf alsjeblieft weg van wat ik je net heb verteld. Gewoon, pensé.